Zondag 5 februari. U kijkt naar Omroep Zeeland. Hartelijk welkom. We beginnen met het nieuws in Zeeland van vandaag. In de jachthaven van Breskens is het sanitair gebouw gezonken. Vanmorgen maakt het gebouw, dat op een drijvend ponton staat, door onbekende oorzaak water. De brandweer en KNRM hebben nog geprobeerd om met pompen het gebouw van 10 bij 15 meter boven water te houden. Maar rond 11 uur gaf de brandweer de hoop op, omdat er op veel plaatsen water binnen bleef stromen. Wat de oorzaak is van het zinken van het toiletgebouw is onbekend. De havenmeesters weten het ook niet. Ze gaan er wel voor zorgen dat in de komende week het gebouw geborgen gaat worden, zodat het in het begin van het seizoen in april weer gebruikt kan worden. En door het incident is een kleine hoeveelheid rioolwater in de jachthaven beland. All Yours heeft gisteravond de Zeeuwse Pioniersprijs gewonnen. Het Middelburgse bedrijf is een online platform voor vrije tijd en vakantie in Zeeland. Je kunt er bijvoorbeeld informatie vinden over restaurants of B&B's en die gelegenheden ook meteen boeken. Je hebt eigenlijk niemand die zich helemaal focust op een regio, dus op een bestemming. En wij doen alles met vanuit de uitgangspositie met Zeeland. Echt pionieren in Zeeland dus. Het team heeft ongelooflijk veel werk verzet en daar ben ik eigenlijk het blijst op voor dat we voor het team deze prijs hebben gewonnen. Het bedrijf heeft €5.000 gewonnen. Zoals Adjan net al aangaf op het podium gaan we dat met het team overleggen waar we dat aan gaan opmaken. Maar dat wordt ongetwijfeld iets heel moois en iets heel leuks en waardevols voor ons en het team. Misschien met z'n allen op vakantie in Zeeland? Ja, een heel goed idee. Ik ga het voorleggen. Matrassenbedrijf Morningstar Sleeps uit Domburg won de publieksprijs. Hoe slaapt dat vannacht? Vanavond waarschijnlijk weinig slaap, want er is nog feest hier. Maar inderdaad, lekker uitslapen op een heel goed matras, dat is voor ons eigenlijk bijna dagelijkse kosten. Dat uitslapen niet dan, maar dat gaan we nu wel even doen. Lekker liggen vannacht. Ja, zeker weten, ja. Wolspinnen ouderwets? Volgens Jentien Snoek uit Vlissingen niet meer. Zij probeert het ambacht namelijk weer op de kaart te zetten via een spinclubje. Het mag niet weg, die wol, daar gaat het mij om. Het werd verbrand, dat is toch heel erg. Ik dacht, dat kan niet, daar moeten we wat mee doen. Of daar moet ik wat mee doen. Ik moet zorgen dat er vrouwen komen die kunnen spinnen of leren spinnen. Dus ik heb letters op het raam gezet, spinnen aan zee. En er kwamen heel veel mensen die kwamen van wat leuk. En mag ik mijn vriendinnen meenemen? Dus ik geef gratis spinles. De hobby slaat aan en er zijn steeds meer dames die Jentien weten te vinden. Ik vind het zo leuk. Ik wil het ook absoluut leren. En misschien ga ik ook zelf een spinnenwiel kopen. Van de wol wordt warme kleding gehaakt en gebreid. Alles gaat ook nog eens naar Oekraïne. Dat vind ik echt top. De mensen hebben dat heel hard nodig en ze verdienen gewoon onze hulp. Zo zie ik dat tenminste. Ja. Om de wol nog meer onder de aandacht te brengen, heeft Jentien al allerlei plannen in het vooruitzicht. Op markten willen we gaan staan om daar te laten zien wat je met wol kan. Het gaat nu dus eigenlijk alleen maar om het spinnen. Dus er moeten gewoon heel veel vrouwen leren spinnen. Deze lading gaat binnenkort naar Oekraïne. Dan kunnen ze daar de koude dagen warm doorkomen. Bij het wereldkampioenschap veldrijden heeft Sherin van Anrooy een gouden medaille gewonnen. In de beloftecategorie was ze een klasse apart en kwam ze solo aan over de finish in Hogerheide. In de laatste ronde gaat de glimlach al op het gezicht van Sherin van Anrooy. Want dan heeft ze al zo'n verre voorsprong en dan weet ze al dat ze wereldkampioen gaat worden bij de belofte tot 23 jaar. Een hele bewuste keuze was het voor Van Anrooy om in deze categorie nog 1 keer mee te doen. Ze won al eens bij de junioren en nu ook bij de belofte is ze wereldkampioen. 2 wereldtitels op zak en deze wint ze op haar verjaardag. Sherin van Anrooy, wereldkampioen. Dat was echt gewoon al heel lang echt een doel. En dat was natuurlijk heel lang zitten twijfelen of ik nou bij de belofte of de elites ga rijden. En toen ik eenmaal de keuze had gemaakt stond ik er natuurlijk achter. Maar ik merkte gewoon heel erg aan mezelf, er stond zoveel druk op. Want ik kon eigenlijk alleen maar verliezen. En dan maakte het wel gewoon extra spannend. Maar het is nu wel gelukt. Dus dat was wel gewoon extra opluchting natuurlijk ook. En er was nog meer succes in Hogerheide, want bij de junioren mannen was Senna Ramijn uit Wolvaartsdijk degene die een tweede plek veroverde. Hij moest alleen de Fransman Leo Biziot voor zich laten. Een zilveren medaille dus voor Senna Ramijn. En meer sport zometeen in een nieuwe aflevering van Omroep Zeeland Sport. Wat zit erin? Jan-Jaap Corré.
Straks in Omroep Zeeland Sport nog veel meer aandacht voor de wereldtitel van Sherin van Anrooy uit Capelle in het veldrijden vandaag in Hogerheide. En verder in Omroep Zeeland Sport voetbal. Hoek speelt in Rijssen tegen Excelsior 31. Nou, de laatste weken vielen veel doelpunten in de wedstrijden van Hoek. En dat was nu ook weer het geval. En Kloetingen speelt in de 4e divisie thuis tegen Schravenzande. Een belangrijke wedstrijd om het vertrouwen weer op te krikken na de nederlaag van vorige week tegen Feyenoord. En we sluiten af met korfbal. Top Arnhem-Muiden tegen Detos Snel in de strijd tegen degradatie uit de Korfbal League. Kijken dus straks naar Omroep Zeeland Sport. Een hoge drukgebied verplaatste sinds gisteren van Frankrijk naar Engeland en het gaf die noordenwind met drogere lucht, met een paar stapelwolken en vrij veel zon tot gevolg. Maar het ging gepaard met een matige tot krachtige noordenwind en die maakte het fris. De temperatuur stond de hele dag in het gebied van 7 à 8 graden. Dat zal veel lager worden, want de minimumtemperatuur is ongeveer -1 in Zeeuws-Vlaanderen, tot circa +1 op Tolen en tot 2 à 3 graden direct bij zee. Landinwaarts is er dan heel weinig wind en er kunnen enkele mistbanken ontstaan. Ondertussen komen ook weer enkele wolkenvelden van zee, maar dat lost weer op en de middag is overwegend zonnig, met maxima van 5 tot 7 graden en windkracht 1 tot 3 uit noordoost tot oost. Dinsdag en woensdag zijn 2 heel rustige dagen daarna met 's nachts meest lichte vorst met -2 tot -5. Maximumtemperaturen die dagen 4 à 5 graden. Donderdag komt er wat meer bewolking en vrijdag is er ook kans op een enkele bui. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze Zeeland Nu. Fijne zondagavond en graag tot morgen.